Ernani's heart is broken. And this makes something with our heart. It makes something also really physically with our heart. When we get anxieties, the heart works differently. It's beating faster. And that's what we are trying to show, to calm this heart. Er is geen enkel orgaan in ons lichaam dat zo ritmisch werkt als ons hart. Al onze andere organen zijn eerder plastisch, hè? Terwijl ons hart geeft een pomp, een slag, een paukenslag als het ware. En dat wordt gedirigeerd door enkele hele kleine cellen in een van onze voorkamers. Dus ja, het hart is de dirigent van het ritme en het ritme bepaalt hoe dat het bloed door ons lichaam stroomt. It's very intense, it's very emotional. You know, there are 3 men fighting for the love of only one woman, and she has her love just for Ernani. The music is very strong, full orchestra, the brass, the woodwinds, the strings. We have these huge outbursts, and then we go back to very beautiful, delicate passages with 2 flutes playing and a harp and some quiet string playing. I mean, it's really, there's a big contrast in the style. The emotions are incredibly strong. The music projects them very, very strong. And what we try to do is put the emotions in the center of all of it. And it's especially all etaps of this life of Ernani, emotional etaps of him. Het hart is een belangrijk orgaan, maar dat orgaan dat moet bloed krijgen. En dat bloed krijgt het door bloedvaten. En die bloedvaten zijn heel belangrijk, want zij geven als het ware zuurstof, energie aan al onze organen, maar ook voornamelijk aan ons hart. En aan de binnenzijde van die bloedvaten zitten bepaalde cellen. Ik zal zeggen alsof het behang van het bloedvat. En dat zijn de endotheelcellen. En die endotheelcellen zijn heel belangrijk, want zij geven stoffen af die ons hart, bloedvaten, gezond maken. En wat heeft men gezien? Dat als je naar muziek luistert, dat die endotheelcellen eigenlijk beter gaan functioneren. Met andere woorden, die bloedvaten die worden gezonder. Met andere woorden, er is veel minder kans op afzetting van cholesterol en dergelijke meer in die bloedvaten. Dus heb je eigenlijk gezondere bloedvaten, gezondere organen, een gezonder hart. What I love about opera in general is that the power of the music is going directly to the hearts. And I think when it's connected, that you understand what the people play on stage, because we are kind of also listening through the eyes and everything comes together. It's stronger than anything else because the music just gives us different heart beating. Er is een Amerikaanse studie gebeurd op een groot aantal patiënten. Dat waren patiënten die een hartinfarct hadden doorgemaakt. Elke dag heeft men 2 groepen gecreëerd. Een groep die elke dag 30 minuten naar muziek moest luisteren. En dan een groep die eigenlijk geen muziek te horen kreeg. En dan is men gaan kijken naar die 2 groepen en dan heeft men gezien, degenen die elke dag 30 minuten naar muziek luisterden, dat die minder hartinfarcten kregen, minder evolutie hadden in hun hartlijden, minder overleden aan hartfalen en dergelijke meer, ten opzichte van de groep mensen die eigenlijk niet die 30 minuten verplicht naar muziek moesten luisteren. I think what we all learn after this explosion of images on stage and of intensity in the music, beauty in the music, is I think we all need to listen more to our hearts in general. I think that's what we all learn from it. We forget how important our heart is and why, you know, we don't think of our heart in that sense. I mean, of functioning every day, beating away, until you suddenly have a problem. Then you realize how important it was. Because you can live without one of your fingers.
but you can't live without your heart. The public will see an hyper-realistic, over-dimensional heart, which is really very impressive, I have to say. It's fantastically done by the theatre of Antwerp, and it's the big symbol of not to lose our hearts. It's a beautiful symbol, I think, and to see it also that we do have it realistically. And heart is not just a beautiful shaped heart. It's an organ which puts blood in us, and we should take care. The public will see the images, will feel the emotions, they'll feel the tension, and I hope that the public will go away with a feeling of, wow, what did we just experience? Pleidooi, alleszins dat wij graag wilden meegeven, is dat het niet alleen maar hoeft te gaan om beweging en over medicatie, maar dat er ook heel eenvoudige, mooie dingen rondom u gebeuren die uw hart gezonder kunnen maken.